RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Och ja. Ja, Jaap zit onder het drakje. Ja, zeker. Ik zit hier... Ik zit hier naast Suzanne en die is van het Imaginarium Festival. En het is 20 en 21 augustus in Tietzerk. En op die dag nemen ze even mee. Wat is er allemaal te zien op het Imaginarium Festival? Ja, wat is het te zien? Nou, sowieso dames zoals deze. Deze dames die gaan heel prettig werk gewoon om kostuums te maken. Of tenminste Frederica. En we gaan een heel middeleeuws kampement. En dan kun je echt zien hoe het vroeger in Friesland de rondgang in de middeleeuwen. En dat is natuurlijk heel wat anders dan dat het nou is. En daarbij hebben we ook passende muziek. We hebben muziek met viool en harp. Dus heel mooi. Maar we hebben ook wat roeger. We hebben ook Baldus Draumaar. Mensen kennen ze misschien wel. Het komt hier uit de buurt. En die zongen ook over de geschiedenis van Friesland. En verder hebben we nog een heel soort oren dingen te bezien. Bijvoorbeeld een hele groep met steampunkers. Nou, dan denken ze, ja, wat is steampunk? Dat zijn eigenlijk een soort van tijdreizigers. En dan hebben we van de band nog een heel soort spul. We hebben Agnes Waterval, die kan heel mooi de band opsminken. Daarna is ze lekker in het springkessen terugte. En voor de stoere man onder ons hebben we ook nog een heel waar ridderspektakel. Er wordt echt vochten. Zoals vroeger de ridders deden. Dat gaat er heldhaftig rond. Nou en eigenlijk, wat is er nog meer? Heel soort is er eigenlijk te zien. Zo, dan kijk ik even naast me. Van, wat doe je op het festival? Wat is jouw functie? Ik sta bij de kassa. Al de afgelopen ik zie iedereen binnenkomen, ik zie iedereen weer gaan. En wat vind je van de meesten die er alle komen binnen? Geweldig. De mensen die er komen en die eruit zien zoals wij, dat zijn zulke relaxte mensen. Die komen echt voor een dagje uit. En nou, dit jaar is het 2 dagen. Dat is ook voor het eerst. En iedereen is heel enthousiast. En het is ook, al staan ze een uur te wachten bij de kassa, het maakt helemaal niet uit. Ze zijn allemaal even rustig, even vriendelijk, blijven ook allemaal even vriendelijk. En het is gewoon één groot spektakel. Je moet het echt gezien hebben. Ja, want het is een imaginary wereld en het is vooral vikingen en middeleeuwen. Waarom lukt dat de meesten, de vikingen en de middeleeuwen? Op de een of andere manier schijnt daar een mythische iets omheen te liggen wat mensen aantrekt en heel erg aanspreekt. Er zijn ook heel veel kraampjes en daar kan je berenvellen kopen, bij wijze van spreken. En dingen echt, bepaald snoepgoed wat je normaal eigenlijk weinig vindt in de winkel. Noem maar op. Ook voor kleding, accessoires zijn er te kopen, brokanten zijn er te kopen. Het is gewoon echt ontzettend leuk om te zien en over te lopen. En ja, Frederica, kan je beter vragen hoe het is om daar rond te lopen. Dan geven we daar even naar Frederica hoe is het om daar op zijn festival, dit hier is de 4e keer, om daar rond te rennen? Ja, nou dat is geweldig gevonden. Dat is de sfeer eromheen, de mensen bezien die de kostuums zelf maken of kostuums kocht. Ik hier er nooit wat mee, maar mijn zus had me een beetje besmet. Maar die gaan onder in Nederland dan heel vaak naar dat soort festivals. En toen heb ik dat Susanne die en dat moet gewoon promoot worden. Dat mag hier in Friesland meer zo zeggen. Ja, want hoe maken ze de kostuums zelfs? Ik ben al maar een oor niet aan bezig voor dit hier. Nou, het is eigenlijk een beetje de bedoeling dat ik elke keer een nieuwe meidje. En dan weer heel wat roos en wie zullen wel welke kant op gaan. En hoe gaat het dan on de gang met zijn kostuum? Had je een idee in de holle of hoe werkt het zo? Nou ja, soms dan komt het op festival zelf. Dat ik denk van, dat is ook leuk. Die kant ook wel uit. Maar ter plekke had ik het aan het meidje ben, dan kan het alle kanten uit. Kan alle kanten verhoren. Dat ik denk van, ik wil het zo hebben, ik wil het zo hebben. Ik kan heel hard heen werden, maar... Dus het is van het 4e keer en Takamir is het 5e jaar een lust om dat ik wat speciaals dan. Ik ga even naar de organisator, want die weet er misschien iets meer van.
Ja, nou ja, we willen eigenlijk volgend jaar ons een beetje richten op sowieso de geschiedenis van Friesland, Grote Pier en dat soort bekende... Kening Redbad. Kening Redbad, ja, absoluut. En we gaan nou ook dat al een beetje met Balders onder oren. Maar, en we willen ons een beetje richten op de geschiedenis van de villa zelf, van het Park Vijversburg. En dat is dan de familie Loogsma. En daar willen we gewoon een beetje meer op ingaan. En dan willen we echt dat er echt iemand komt die dat speelt. En die zien hoe het er echt vroeger ging. En we gaan natuurlijk aan zijn hoofdstad... cultureel hoofdstad 2018. Dus ja, daar wil ik wel een beetje wat in mij doen. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.